bij een lekker eten maar uitzen. En Joert ben we in het Kroethof in Boekenpost. En deze vrouwje ben Joert mijn speciale gast. En waar hebben we hier? Isa Marit. Isa Marit. En ik ben Ilva. En Ilva. En Isa Marit. Van waar wil je hem eten zien? Van uw master Michiel en van Evgeny. En waarom? Nou, u is heel erg geholpen met de tuin en de snobbeker. Oké. En daarvoor wil uw master en Evgeny heel erg bedanken. Nou, is dat dan net reden genoeg om van zulke mensen eten te zien? En dat geven we Joert van mijn kroeden. Roeken je hem zo? Ja. Ja. Het wordt Joert een bijzondere dag. Rustig hoor. Aha, nou maar zo eens even zien. Toen is hij al aan de slag. Is dit Jan Willem? Ja, Jan Willem Zwart. Ja. Oké. Nou, wij moeten even wat kruiden plukken. Maar kom we even bij die. Ja, wij rennen even op. Kom deze kant. Hoi. Ja. Jan Willem. Ja. Ik ben in Maggie bezig. Ik ben het aan het verjongen, want die jonge topjes die binnen eigenlijk het allerlekkerste om te broeken. Nou, wij mag je broeken. Nou. Dat kan mooi. Maar ik wil eerst even weten, wat hij hier een prachtige, zei ik een mooie tuin, maar wat hij hier een prachtige tuin. Wat is dit hier? De Kroethof. De Kroethof in Boekenpost. Ja. Ja, het bestaat eigenlijk al heel lang, sinds 1930 al. Ja. Maar eigenlijk de laatste jaren ben we heel actief in beeld en ben hier, Santje thematuin, waar deze keukenkroedentuin eentje van is. Is net fantastisch. En wat, dan ben je tuinman of? Nou, ik ben wel een soort tuinman, ja. Ja. Oh, hij heeft nog een oordefunctie. Ja, ik ben directeur van de Kroethof. En, maar eigenlijk... Daarom heeft er ook een knap overhemdje onder ons zitten. Ja, wij trapen je er net niet vanzelf. Maar door ik was een beetje snoeien, heb ik begrepen. Green is echt mijn passie. Dat is die passie? Ja. Mag wij eerst even dan wat van die jongen maggie snijden? Ja. Dit is het jonge kwart. Ja. Dat is het lekkerste. Dat had nog net bloeid. Er zitten de juiste sappen in. Magieplant of op zijn vries ziet het ook wel lobbekroen. Je kent het wel op. Even het jonge kwart eruit snijden, hè? Oké. Doe maar even. Ja. Ik ga eens aan het werk. Doe maar. Oh, blinder, dit is mooi. Peterselie vooral je. Zus, wel dat dit blad peterselie is rijdt zit. Ja, dat is die krulpeterselie, hè? Ja, maar deze had echt volle meer smaak. Eigenlijk zit het een beetje de oerpeterselie. Dus dit is lekkerder. Ja, absoluut. Dat maar we krijgen, hè? Ah, hier is de rozemarijn. Ja, hier is Die net zo vol mee, Willem. Nee, dat komt door de strenge winter. Dit zijn al die nieuwe planten. Oké. Nou, kijk, net zo volle nodig. Ja, koriander. Ja. Mooi. Mesten erbij. Prachtige bosjes, maar eens even zien. Is net geweldig. Hier, doe eens. Hè? Oké. Nou, nog één ding. Slaat. Ja, gaan we hier. Je hebt grienten. Ja, we gaan hier alles. We maken nog even het sladen en dan, vooral je, maken we naar squalata. En dan moeten we... Koken. Nee, we moeten ze nog verrassen, ze weten me nog van neer. Oh. Nou, huppatee. Heerlijk. Prachtig. Alsjeblieft. Ja, Willem, bedankt. Ontzettend. We haken af het eten zien. En we komen eens weg. Dank u wel. Daar staan we hier op het schoolplein. Ja. Zenuwachtig? Ja, heel bot. Heel Wij gaan ze verrassen. Wij gaan ze verrassen. En de hele klas weet ervan? Ja, Behalve groep Sanne. Ja. Wij wachten je net langer, wij gaan erheen. Kom. Oh, ze bent schoon. Voor de musical. Wees aan het oefenen. Wie is het? Leidse. Hallo. Hallo. Ken die muziek ik even uit? Jazeker. Nou, goeiedag. Goeiedag. En waar gaan we hier? Meester Michiel. Meester Michiel. Oh nee. Hier is Leidse. Ja, die ken ik wel. Hoi. En heb ik nog een juffrouw? Ja, juf Henny houden we er hier bij. Juf, en ik kom jongens eventjes van de bank halen. Wij mochten vroeger nooit op een bank zitten. Ik ben Leidse. Hallo, Henny. Henny. Knappe vent, Henny rijdt. Nou, maar stel eens even wat wij hier hebben. Vertel nou eens even. Waarom ben wij hier? We vinden het heel leuk dat jullie heel veel gaan helpen bij de ontwikkeling van de snoepkar. En daarvoor wil je hem bedanken. Oh, verrassend. Nou,
Hey, en dan ben ik even heel nieuwsgierig. Wisten jullie er al van? Ja! Oh ja? Nou, massas, wij hebben jullie een fantastische verrassing van je. Deze 2 keukenprinsessen gaan met mij eten zien voor je. Wauw. Jeetje. Wauw, wat super. Ik ben Er helemaal... komt niet nog een oren verrassing achteraan. Het is jullie een echte feestdag, of niet? Ja. Bijzonder, hè? Hebben we niet al gezien, hoor? Ja, zeker. Ben je niet zien? Ja! Wat hebben we hier? Geweldig. Wat is het plan? Ja, dan zullen we een winkel opzet met de band. En het plan is, wat hier uit de tuin groeit, dat komt uiteindelijk in de winkel terecht. Het is het hartstikke mooi om de band het ondernemerschap natuurlijk te leren. Ja, tuurlijk. En het bewust worden van het gezonde eten. Dit is de gezonde snoepkar. De snoepkaart. De gezonde snoepkar, de snobberskar. Nou, dan valt je wel wat te snobje. En dit helemaal het cake. Ja. En wat een aldus kattigst leuk winkeltje. Nou, en dat is deze dame, hè? Isamara, die had het hartstikke mooi ontworpen. Er had een wedstrijd van West. Meesken, het kan net zonder op squalen. Maar eten sieren, ben je klaar voor? Ja, zeker. Goed zo. hè? Onderslag. Wat maken we? Sap. En een van je tweeën is vegetarisch. Waar is dat? Ik. Daar kan het haast nog leven nog gaan. Maar ze had mazzel, want we beginnen met sap wat vegetarisch is. En dat is sap van kroen natuurlijk. En die maken het van boter, een siepeltje, blom, bouillon en remmen. En dan doen we daar doorheen, heel apart, hè. Maar dan doen we doorheen korstdaai. En dat doen we in het kopje en dan zetten we het op de barbecue dan. Het resultaat is verbluffend, maar dat moet je haast maar even zien. Dan maken we kroedenboter. Want ja, dat is lekker, hè, bij sap. Ja. Dus we gaan kroedenboter, lekkere riemboter, met knievlok. En kroedenverzet. En dan, net voor die, maar misschien voor één keer, Het vlees. het vlees. En wat voor vlees zou dat wezen? Ik heb geen idee. Heb je geen idee, dan? Vandaar? Een bargenvlees. Ja, want het is de filet, dat is de carbonade zonder bonken. En wat doen we daarmee? Die smarren we iemand huning aan de poppenkant. Doen we er lekker kroeden doorheen, waardoor er een heerlijke chutney bij van tomaat. Dat is een soort jamachtig iets. Dan bakjerpeltje en natuurlijk we hebben die slaat erbij uit de tuin. Meesken. Wij binnen de klaar voor. Wij sieren voor de juf en de master. Joet hier in deze kas in de kroedhof. Meester Michiel en juf Henny zijn heel bijzonder, want ze helpen ons overal mee. Bij de snoepkar. En ze houden ons ook wel de tiert ervoor, omdat Ja. daar chip in te gaan. En ze gaan ook meewerken om het alle stenen te krijgen. En helpt mij de groepjes. Dus ze helpen mij heel prutten. En dat is wel heel leuk, want ze houden ons ook de tiert er vooral voor en het geduld haast direct voor. Meester Michiel zit in groep 8. Hij had wel leuke grapen altijd en hij is ook heel aardig. En ja, hij houdt ook wel goed zijn mening en dat vind ik ook wel leuk. Die had een keer als Superman verkleed, kwamen de squallen in. En alleen wat voor een vankut groep 2 net zo leuk. Die begon er te goal. Die een vankut groep 2 dus bang maken. Ja, dat wie mij de squale boekenwieken. Ja, het gaan weer helden. Juf Henny is net een echte juf, maar ze is eigenlijk iemand die werkt in de plaatselijke winkeltjes. Ja, ze had zelf ook een winkeltje op een stal. En Daar kun je dan dingen. Ja, daar kunnen we ook dingen van haar. Ze is maar een broek of in onze winkel. En ze had ook onder andere geholpen hoe het is met al immers de waan. Eerst wie een idee, ja, financiën, maar gewoon op het geld letten. Ja, wat eigenlijk is dat heel moeilijk. Nee, maar als het volle meer dan dat is het dingst. En daar helpt ze dan echt mij om te zien te letten van ja, dit mag wel meer doen dan alleen nog op het geld letten of alleen nog een beetje verven. Ja. Even de kroeden snijden. Scherpe messenbroeken. En dan mooi fijn snijden, want we hadden het nodig voor het maatje van de sap en van de lekkere kroedenboter. Brolje! Ilva! Wat bloei je hem nou? Hé.
We zijn in de tunnelgatje. Dus Rijtsemuis is net zo opjaaien. Ik ben net op jou. Nou, wat ben je er om iets te zien voor de master en de juf, dus er moet nou wat gebeuren. Vooral je. Ik heb de kruiden nog niet, dat vind ik veel te gevaarlijk, dus ik moest zelfs doen. Maar, nou gaan we de sop, meid. Ben je me klaar voor? Ja. En bloei je hem hier nou ik even? Ja. Laten we het hopen. Oh, laten we het hopen. Pittige vraag. We maken de sop. Ja. Jim doet die pannen, ik doe die pannen. De boter gaat in de pannen, vooral je, want daar beginnen we maar. En dan pak je zo even de siepeltjes, want die moet erin. Doe ze er maar in één keer in. De kroon mooi fijn hakt, die doen we er terug. De kroon er terug hier. En nou, dan stoom in één keer de blond erbij. Doe maar 1, 2, tegelijk. Hup. En terug hier. Het moet één bol worden. Ik heb mijn kind. Zie je, er zit al een blom in, het moet er ook wel uit. Zie je het? Zie maar naar die pannen van mij. Het moet helemaal dat skin weer. Zie maar. Is alles vet? Alle blommen nou? Ja? Even roeken? Diegene? Doe eens. Ja? Nou, heeft u de garde in de hand? Ja. Oké. Nou, hier is de bouillon erbij. Een beetje bouillon erbij. Ik ga hier wat bouillon. Gardetje erbij. Zie maar even naar mij. Zo. Eerst een beetje. Nee, eerst een beetje. Zie naar mij. Dat is precies hetzelfde als mij dan. Doe maar. En rieren, er mag geen klontjes in zetten. Rieren. Rijtje moet dus net zo opjaaien. Je moet rieren. Kom. Hup. Leuk, hè? Eten sieren. Doe je hem dat thuis wel eens? Jawel. Ja? Ja. Wat vind je met lekkers? Ik vind hutspot lekkerst. En dan? Italiaans en dan vooral zelfmaken pizza's. Pizza's. Ja. Oké. Nou, dat ligt erop. Nou. En hoe is het maar de verkering vooral je? Maar daar ben ik net zo mee bezig, ja? Best net zo mee bezig? Ik ook net. Ben ik een leuke jongens in de klasse? Hè? Wel aardige, maar net... Leuke. Wel aardige, maar net leuke. En wie is dan de aardige? Dat kunnen we nou mooi even zezen. Dat lijkt mij wel leuk. Rieren? Nee. Hè? Nee, maar elk had zijn eigen kwaliteit. Ja, dus kun Oh, wat een diplomatieke opmerking. dus Nou, kun nou, net dat- zezen waar het aardig. Nee, dat is niet zo. Dat is een sneu voor die oren. Hè? Precies, precies. Deze giet Jenny. Hupsakee. Zo. Deze pannen weer skin. Deze hier bovenop. De zeef. Doe hier, doe de zeef vast. Doe maar. Zo, 7. De sap is saved. Nou komt er nog remmen bij, rieren maar. Goed roeren. Ietsje erbij, zo, ja. Vegetarisch, hè, Ja. is dit. Ja. Er zit net een gram vlees in. Alleen maar macroen. En lekker, hè? Nou laten we hem koud worden en dan maaien we hem op de volgende manier af. Ik heb hier de koude sap en die komt in een vuurvers skaaltje. Dat giet er zo in. Dan doen we daarin de kruiden. Maai een beetje prei. Dat doen we de sap bovenop. Dan pak je dat deeg van, dat lijst de sap oer dat koude sap heen. En dan pak je eventjes een kwastje en dan strik je dat eventjes helemaal mooi in. Mijn eigen. Oké, dan doen we er nog een beetje zout op het dij, zo. Valt er mooi op. En dan doen we het dan straks aan één keer hupsakee op de barbecue. Welkom waarom wie lekker eten zonder reizen. Oh ja? Moet je met zelfs dwan? Ja hoor. Dat kennen ze wel, want we doen het machine trein, joh. Kruidenboter. Lekker. En daar zit in citroen. Hier maar. Boter. Kruiden. En knoflook.
En daar heb ik een leuk foefje voor. De pakst de knieblok en die knipt eerst Niendel uit elkaar. Komt-ie! Dit is wel oefening, of net dan? Maar dan mag je eens even zien. Ja. Ah, dit was Ze zijn alle geschikt. En van dit is ook nog wel een leuke tip. Hij is er nog net olie nodig, want ja, er binnen nog al wat natuurlijk. Dan kan je die in fut zetten, onder olie, in een champotje, in de koelkast. Bloeit 3 weken lang goed. Dat is een leuke tip. Goed. Zaaistentjes knoflook. Isama, dus stoot de boter er niet in, zo je spaal. Ilva, doe de citroen, zaad erin en dan houd ik het zeefje erboven, los komen de pitjes erin. Doe maar. Ja. Oh, assistenten. Dan komen de kroeden erbij, doe maar. Hè? Knieblok erin. En nu doen we er nog een beetje zout en peper op. Heel goed. Zo. De rest aluminiumfolie. Dat doe je op de werkbank. Dan pak je folie, en dit is van die folie, net van die krimpfolie, dus deze plakt net. En dan wordt het een boterhamsekje, dat ken ik wel. Die doe je zo op. En dan pak je een klute boter, die doe je in de midden. Dan pak je het op en dan rol het zo op. En dan als een snoepje opdraaien. En dan doe je het in de koelkast. En dan kan je het in plakjes snijden. Aha! Wij zijn al heel eind. We moeten alleen nog het vlees nog even doen. Dat doe ik eventjes alleen nog, want ik moet de barbecues nog even aansteken. Dat zou we dat zo doen. En dan kunnen we ze er haast bij roepen, net? Master en juf. Zo het net? Ja. Ga je maar even naar buiten uitwaaien. Ik maak het nou eventjes aan. Biologisch varkensvlees. Filet zonder bonk. Op het vlees doen we pieper en zout. Voorkant. Dan krijgen we de huning. En dat is er zo een beetje oerheen. Mooi maar een straaltje eroverheen. En dan vloeit dat er helemaal omheen. En je riert het al. Dat drukken we zo in de kroeg. Dat hele stuk vlees. Zo op de barbecue. Deksel dicht. Dat wordt fantastisch. Met wat aan de bovenkant wordt het mooi krokant. En die kruiden die trekken door dat heerlijke vlees in. Maar die huningen bij. Ze kunnen al wel komen, jij, juf Henny en master Magiel. Wij zijn er klaar voor. Zo eens even toasten op een hele verrassende dag. Heel verrassend. Of nee? Een bijzondere dag. Absoluut. Dat weer, hè? Jongen. Wat vond je ervan? Nou, ik moest eerst wel eventjes zien als het weer rijdt. Ik denk, hé. Oh, Kwam zie je er wat ouder uit? Ik zie er nooit zo dichtbij, jongen, hè? Oké. Alleen op de televisie. Ja, precies. Hé, maar wij winnen van een morgen zo op die squallen. En wat me nou opvoelt, en dat meen ik echt, wat een geweldige sfeer Ja. op die squallen. Mooi, hè? Ja, Vind je dat ik? Ja, zeker. absoluut. Absoluut. Hoe komt dat? Ja. Hoe zit dat? Waar zit die sleutel? Ja. Nou ja, het hoofd, hè, vind ik. Ja? Ja, Reini, absoluut. Vertel eens even wat over Reini dan. Nou, Reini die had er een hele boost in squallen maken, absoluut. Die is de drijvende veer en die probeert dat ik alle leerkrachten, mijn wander als team, Ja? enthousiast te krijgen. Ja? Nee, ik vind het echt petje af, absoluut. En dan pakt het natuurlijk met beide handen zulke pittige vrouwen hier. Zeker. Oh, nee? Henny is een gouden kraatbuurt in de klas. Ja, dat loopt wel. Dat Zeker. loopt wel. Want hoe oud bist? Ik ben 24 jaar. 24. Ja. En dan bist master van groep 8. Ja. Dus je is alleen maar vrouwen hier voor de Zeker, klas. ja, dat klopt. Je bist een beetje de witte raaf in het onderwijs. Mooi vak, hè? Ja, hè? Ja. Daar kiest er ik heel voor, Ja, hè? dat is prachtig. Ja, hè? Schitterend. Dus dit is die passie. Ja, ik vind het schitterend mooi om met band te werken. Ja, ik ben heel open en heel eerlijk altijd en ja, dat is machtig. Wij nemen er nog eventjes een paar slokjes
En dan gaan we lekker rond tafel. Heerlijk. Proost. Oh, die ben mooi. Hoe ligt het daar? Goed. Dat ga je maken, hè? Maar het is zien. En het is hartstikke warm als het zezen. Nou, hoe ligt het dan? Dat zit er lekker in. Is hè? dat? Er zit ook nog een lekker broodje bij. Ik zag van de barbecue al. Vrouwen, hebben we het even mooi gefixt of net? Ja. Hé? Dat hebben wij even niet, of net? Goed zo. Nou, zitten. Lekker eten. 1, 2. Actie. Oh. Vrouwen, het is vegetarisch. Kist het? Er zit verse kroenen in, of net? Jongen, jongen. Vies het nou ook jammer dat ze haast van squallen ook in of net? Deze beiden zit wel heel goed messen, denk ik. Vooral deze beiden nou. Ja. Prachtig stuk vlees. Dan doen we daar een mooi skepje van die tomatenshirtje bij. Daar zit natuurlijk lekkere basilicum erop, want tomaat en basilicum die gaan verkering. Hupsakee. En dan garneren we dat natuurlijk, het al, maar een mooi takje grien. Bakkerpeltje erbij en lekker frisse slaat. On tafel. Lekker eten. Kijk gewoon. Dank je, hetzelfde. Lekker eten. Oh, jongens. En wat heeft je bij? Rijtsen? Wat Een is lekkere dit? tomatenshirt, ja. Maar ja, alle recepten staan op lekkerietenmarijtse.nl. Aha. Natuurlijk. Ik heb het tussen maatje. Tuurlijk, hè? Combi. Kijk het een keer van mijn maatje. We hebben nog een liets verrassingje, hè? Want al je klasgenootjes, die ben je ik nog, hè? Ja. En wij vonden het nou wel leuk om nog eventjes, we eten het nog eventjes op en dan gaan we samen hier, gaan we nog even in de tuin, eventjes zien wat er bijna nog in petto gaat. Mijn bed is de boot en ik ben de kapitein. Mijn kamerke is de zee, matrozen aan boord. Ja, dat is echt voor mij. Wij zeggen van wal, hoezee. Kom mij stillen te varen, ook is er wel bij, want de schip is oké. Het zeil omheen en aan baren, avonturen op zee. Dit weer een hele bijzondere aflevering van Lekker Eten Marijtse. Maar al deze toppers. En die meesten die vertellen een BM. Ja, Hey. wat een snobbestuin. Een prachtige BM. En snoeien hè die BM, want dan komt er een soort vrucht op. Want snoei geeft bloei, zeggen ze altijd. En orde weekend ben we er weer met een gloednije aflevering van Lekker Eten Marijtse. Sjen, hoi, tot de orde weekend. Ik moet graag eten, zo hier van mijn broertje Walter op de bak. Wat is er aan de hand? Oh, je maar dit niet. De bobine werkt nou.